On eind van de oeren, dat is het boek die dit hier bij de Frieske Boekenwieke jet. En die is dit hier skreund door Anne Gooitske Bredeler uit Moddergat. Ik vond het een hele eer überhaupt al dat het mocht, dat ik die taak op mijn schouders kreeg. Het is echt wel een opdracht die het vrij snel rond worden moest. Dus ik denk dat ik eind vorig jaar vregen waard en in de zomer van 2024 moest er dus al wat lezen. Dus ik heb wel eens gekocht zo'n ziekje was naar een onderwerp van ja, wat toch wel compact genoeg weer. Het is het derde boek dat Bredeler uitbrengt. Een verhaal hoe de familie Swat uit Moddergat, haar eigen wemplak. De langste dag had nog maar krekt west of de simmerlit hem al flink jilde. Op een zouder van de pleats rint het zwit dirk bij de Beelgdel. Hij is druk aan het sjouwen met pakken heer om roemte te maken voor de tweede sneed die trouwens bij me. 3 broers die hier altijd wennen haar en een zuster. Al die hebben is al ongetrouwd bleun. En ja, ze haar eigenlijk elk van die personen is op een bepaalde manier ja, nieuwsgierig en ik wil wel wat oors als oors. Dus het was voor mij heel leuk om mensen daarop te bevredigen en om meer over ze te weten te komen. Anne Gooitske had een soort bij het eind. Ze maakt zijn Jonken het Skroen en podcast en jouwt ze lezingen. Het volgende project zit dan ook al op de planning. Ik heb een contract bij mijn uitjouwer in Amsterdam en die wilde ik graag in het Nederlands hebben. En dan breid ik het verhaal van Moddergat nog iets uit. Dus dat is waar ik een werkje in. Er is nog een oorproject gaande. Dat is een documentaire die ik maak over de FNP en waar ik heel druk mee bezig ben. Dus dat speelt nog. En er zijn nog al je schreeuwprojecten die ik in december doe, dus er is nog wel genoeg te doen.